Als je door de stormen heen en je roept de naam van Jezus en hij rent dan naar je toe, heb jij dat ook? Als je vraagt om openbaar dat de Heilige Geest tot je spreekt, heb jij dat ook? Als je roept naar de Vader, heb jij dat ook? Als je geeft je hart aan hem, heb jij dat ook? Als je roept naar de Vader, heb jij dat ook? Als je geeft je hart aan hem, hier ben ik, vul mij, hier ben ik, vul mij, hier ben ik.